Op deze wijze worden de auto's op en ontsleept bij bergingsbedrijf Hof. Nacht wie het druk troch de kettingbotsingen. Meer dan 50 auto's waren naar deze locatie gebracht op het Jereveen. De grutte van het ongeluk is uniek, maar nevens eigenaar Jacob is dat net het enige. Dat je niet direct aan de slag kunt, want de politie wil eerst in kaart brengen wat er allemaal gebeurd is. En daardoor moeten wij even rustig aandoen. Maar daarna moeten wij wel hard aan het werk, want dan moet alles zo snel mogelijk opgeruimd worden. Dat in kaart brengen, het wordt lang. Alles keervast lezen wie een meesterklus als het just wat er alle keer binnenkwam is. Een Fiat, voor- en achterschade. Een Duitse VW met voor- en achter- en zijschade. En daar nog een redelijk beschadigde Audi. Moet je even kijken hoor. Op bliksem. Heeft linksachter heel veel schade, is in de deur heeft één gezeten, dus die is ook nog gaan draaien in de aanrijding, waardoor weer een andere auto erin is gekomen. De eigenaars van deze en andere auto's kunnen via de politie haar auto weer opheljen. Bij het bergingsbedrijf is ze voor eerst nog wel even dwaande met de afwikkeling van het ongeluk. En dat wielst nacht ik al net makkelijk weer. Gewoon wij kunnen er 2 auto's mee op een vrachtwagen. Maar om te skiën zak grut weer, paste er maar 1 per keer. En dus moesten ze een protte op een del. Drukte voor Jacob en zijn werknemers, al wie die wolte oesjen. In mijn beleving is het allemaal redelijk vlot opgelost nog wel, ja. Het heeft wel lang geduurd, 5 uur was ik thuis en toen was alles hier weer aan kant. Maar op zich met die aantallen toch vrij snel vind ik.